Behoorlijk schokkend. Dit hadden wij net verwachten. Dit wisten we echt net. We zijn er behoorlijk terug over vallen. Wij weten dat we betere meetmethoden hadden dan zien hier verliezen. Maar dat er dit soort resultaten nu komen, dat hadden we nog eigenlijk net verwachten. Resten van Roundup, diclofenac, antimiggenmiddel date, oxazepam en fipronil. Dat soort stoffen worden in het Frieske zuiveringswater aangetroffen en uitspuit op het open water. Van diclofenac en oxazepam gaat het nevens het waterschip om gigantische hoeveelheden. Een zwartelijke ontwikkeling. Alleen nog als we het oors willen maken, dan zijn wij als individuen oors omgaan met ons medicijn. Vlooienbanden van huisdieren is ook een hele belangrijke bron van wat we vinden en wat we eigenlijk net hebben willen in ons water. Dus wij doen het meisje al. Hè? En dat is wel het belangrijkste van wat we het nou hebben. Dit soort verontreinigingen, dit komt net uit de lucht vallen. Dit doen wij als mensen, als bedrijven, doen wij dit zelf. Nou, richting de toekomst, ga je daar als wetenschap mee te dealen, zat jou echt ter sissen. Maar kun je daar als wetenschap nou straks ook nog een vertaalslag in maken om dat er nog weer uit te filteren, of is dat via de dreig? Nou, dat wordt dreig, maar we worden er wel toe gedwongen, want er komen weer nieuwe Europese richtlijnen op dat wij ons afvalwater skinner uit uw zuiveringen krijgen moeten, dus dat het skinner op het oppervlaktewater komt. En daar zit een behoorlijke component op een medicijnresten in, dat beter maakt. Dus daar zullen we wel naartaan maken. Alleen nog de technieken om dat te doen, dat zit al nog in de kinderschoenen. Dus dat gaat nog wel een periode door, voordat het zo is dat we hier echt stappen op mij te kennen.